In het boek UF Unterlagen deel 5, Teil 5, is een zogenaamde horizontale gepolariseerde rondstraler voor bijvoorbeeld ATV voor 70 centimeter. Eigenlijk is het een slotantenne die normaal met een buis is en ook gewoon weer in het midden is gevoed met de coaxkabel rechtstreeks met een C'tje en een trimmertje. En ja, afhankelijk van hoe je hem afregelt is die voor verschillende frequenties beschikbaar. En de afstand tussen de doosjes is dan in dit geval 50. En dat heb ik gedaan door de zijkanten gewoon wat langer te houden. Allemaal gelijke stukken coax. En die stukken coax die komen bij elkaar. Dan is de impedantie wat anders. En dan wordt dat natuurlijk weer met parallelstukjes naar 50 ohm gebracht. En zoals te zien is dit een van de doosjes antennes. Het tussenstukje, dat heb ik opgevuld met schuim. Daarmee is dan het rammelen in de buitenste buis te voorkomen. Als je tenminste zo'n PVC-buis eromheen doet. En op deze manier zijn dus de 4 doosje antennes met elkaar mechanisch verbonden. Misschien even duidelijker te zien vanaf de zijkant. Dan is ook goed te zien dat het van Pertinax printplaat is gemaakt. Het koper zit dus aan de binnenkant. En dat is dus de coaxkabel die naar de bovenste gaat. En de coaxkabel die naar de tweede gaat. En omdat er lengteverschillen zijn weg te werken, zijn er wat lussen hier en daar gemaakt. En je kan zien dat het met stripjes aan elkaar is gemaakt. Nou, daar komen de coaxkabels bij elkaar. En dat is om de impedantie weer op 50 ohm te krijgen. Dus 4 coaxkabels bij elkaar en dan naar 2 parallel en dan heb je weer 50 ohm. En zo loopt eigenlijk de hele boel door. En als ik hem dan nog omdraai vanaf de andere kant, dan zie je dat het alleen Pertinax is. Daar zit helemaal geen aansluiting of wat dan ook. Dat is gewoon de zijkant. En ja, dat is gewoon de stukjes schuimrubber weer. En hier kan je ook zien dat die zijkanten wat groter zijn. Om ze op die manier te kunnen stapelen. En hier te koppelen met boutjes met een stripje. En van binnen ziet het er eigenlijk zo uit. Gewoon de coaxkabel aangesloten. Eigenlijk normaal gesproken aan beide kanten van de sleuf. En nu is die ook op deze manier aan beide kanten van de sleuf aangesloten. Met een stukje printplaat. Zo te zien trouwens wel epoxy in dit geval, maar dat maakt ook niet zo heel veel uit. Maar de coaxkabel van de buitenmantel aan de ene kant en de kern van de coax aan de andere kant. En er staat nog een trimmertje overheen en aan de achterkant, achter het trimmertje, is nog een C'tje te zien. Maar dat is gewoon per antennetje 1 op 1 te regelen en daarna gewoon alles parallel te zetten met de verschillende stukjes coaxkabel. Nog even een stukje totaal overzicht. Op deze manier is hij eigenlijk in de PVC-buis geschoven. Waarbij de stukjes schuimrubber dus zorgen dat hij niet rammelt. Helemaal onderaan is aan de RG58 kabel een N-connector gezet. En onderin de dop van de buis gemonteerd. Ja, en deze 70 cm doosjes antenne was dus oorspronkelijk bedoeld om te plaatsen opnieuw 70 cm ingang van PI6 ATS weer terug te nemen, in gebruik te zetten. En dat is het dus uiteindelijk niet geworden. Hij is verhuisd naar iemand die er een transponder voor zou maken. Op 70 centimeter in en dan een andere band uit. Maar of dat er ooit van gekomen is, dat weet ik eigenlijk niet. Nou, dit was denk ik dan de laatste antenne van PI6 ATS, ondanks dat hij het niet heeft gehaald.